Ja, dames en heren, welkom bij alweer de 26e aflevering van Venray in Bedrijf aan tafel. En ook in deze herfstmaand oktober zijn we weer te gast hier in Asteria. En ook vanavond ontvang ik aan deze tafel weer 3 ondernemers die gaan vertellen over hun bedrijf, over hun zaak en wat hen allemaal bezighoudt. Onze eerste gast is Pascal Brons en hij is eigenaar van cateringbedrijf Lekker en Meer. En in Venray opent hij binnenkort een nieuw restaurant in het voormalig postkantoor. En dat gaat dan ook heel toepasselijk heten het Alt Postkantoor. En hij is hier onze eerste gast. Welkom Pascal. Eerst even, waar staat Lekker Eten en Meer voor? Ja, Lekker Eten en Meer is ontstaan uit kleine ambachtelijke gerechtjes maken voor particulieren. En is eigenlijk heel snel uitgegroeid naar een cateringbedrijf, een allround cateringbedrijf die zich specialiseert in de wensen van onze gasten. En hoe groot is dat bedrijf nu? Kun je ons dat... Wij zetten dagelijks een kleine 350 man aan het eten. En dat kan van een soepje, van een broodjesoepje tot een complete maaltijd. Maar dat was niet genoeg voor jou? Nee. Want binnenkort is inmiddels geopend jouw tweede bedrijf, ja, het Alt Postkantoor. Waarom die uitbreiding? Had je niet druk genoeg? Nou, een stille wens van mij en mijn vriendin. Altijd, sinds we elkaar kennen, al vaker over gehad. Eigenlijk altijd op zoek geweest naar een pandje in Venray. Ja. Niks kunnen vinden. En eigenlijk gekscherend tegen de makelaar gezegd van, nou, als je dat kunt regelen, dan wil ik er nog wel eens over nadenken. Maar eigenlijk nooit verwacht dat het zou gaan lukken? Nee, na 5 jaar stil of leegstand, dan denk je, daar gaat niks meer mee gebeuren. En toen? Toen kwamen we rond. En heel snel. Ja. Pascal, jouw ander bedrijf, Lekker en Meer, krijgt dan ook een plekje in het Alt Postkantoor? Gedeeltelijk wel. We hebben natuurlijk onze bedrijfsrestaurants op locaties in Venray en in Helmond. Ja. Daar wordt gewoon op locatie gewerkt. En om de markt hier in Venray te bedienen, de andere opdrachtgevers, dat gaat grotendeels vanuit Postkantoor. Vanuit het Alt Postkantoor. Ja. Dus het is eigenlijk geluk geweest dat je daar terecht bent gekomen, althans zo ervaar je dat. Zeg ik dat goed? Ja, ik denk dat het sowieso met het pand is het sowieso een geluk. Ja, het is natuurlijk een wereldberoemd pand voor iedere Venraynaar hier. Ja. Beschrijf eens even als de mensen bij jou binnenkomen hoe dat eruit ziet. Wat kunnen mensen daar verwachten? Ze gaan op een hele speciale manier een beetje terug in de tijd. Oh. De deuren die blijven er zitten, die er vroeger zaten. Die elektrische deuren als je binnenkomt. Die zijn gerestaureerd, of ja, ze doen het in ieder geval weer. En voor de verdere rest loop je dan een koffiebar binnen op onze manier, in onze entourage, waar wij een draai aan. Want heeft het pand nog steeds de uitstraling van het Alt Postkantoor of ziet het er van binnen echt heel anders uit nu? Het is uitgekleed, het systeemplafond is eruit, het is simpeler gemaakt. Het is terug naar vroeger. Het is kaler en dan weer aangekleed. Maar dat is wel wat in deze tijd in is. Ja. Zijn er nog elementen vanuit het Alt Postkantoor die mensen nog terug kunnen zien? Want ja, mensen vinden het toch leuk om een stukje historie van Venray volgens mij toch nog te kunnen bekijken. Ja, de oude leegbak die krijgt een prominente plaats met het uithangbord postkantoor. Ja. De postzegelautomaat en waar wij heel erg trots op zijn dat we die te pakken hebben kunnen krijgen is de oude telefoonzaal. Of de oude telefoon waar je het kwartje nog in het venstertje zag rollen en als de minuten op waren dan viel hij weg. Die krijgt een prominente plaats weer in de telefoonzaal, maar dan is hij zichtbaar als je je beker koffie komt halen. Oké, want je kan ook koffie afkomen halen, broodjes afkomen halen. Ja. Dus waar je vroeger de telefoonzaal inliep, daar komt een ouderwets luik waar je je koffie om mee te nemen en je broodje om mee te nemen kunt halen. Ja. Maar in de zaak kunnen mensen ook gewoon eten. Het wordt een restaurant. Ja, hoeveel mensen heb je plaats? In de bistro ongeveer 100 zetplaatsen. In de koffiebar een kleine 40 zetplaatsen. En dan krijgen we op de binnenplaats gaan we in het voorjaar een stadstuin creëren. Ja. En daar zullen ook 50 tot 100, ergens daartussen zitplaatsen. Ja, dus aan de voorkant van het Alt Postkantoor komt geen terras. Dat gaan jullie in kleinschalig terras komt daar wel. Maar, toch wel? Ja. Kleinschalig, maar wat kleine tafeltjes, ook bistro of barachtig
Maar echt het prominente terras zal in onze stadstuin komen. Want jullie hebben met de kermis al een beetje voorgeproefd, althans de mensen konden voorproeven. Is dat goed bevallen? We hebben heel veel positieve berichten gekregen. Dus, een van de mooiste die ik vond, als dit de standaard wordt, dan is Venray een mooi restaurant rijker. Ja. Vaker van het spit, zalmen tegen het vuur. En dat zijn ook dingen die we dadelijk in de stadstuin terug willen laten komen. In een weekend lekker grillen, een zalmpje die daar alle minuten onder de ogen bereid wordt. Misschien wat live muziek erbij, wat we ook met de kermis hadden. Ja. Dus het wordt een hele beleving bij jullie. Ja. Ik heb wel een vraag. Je bent een horecabedrijf. De laatste tijd komen er nogal wat nieuwe horecabedrijven hier in Venray. Ja. Worden het er niet te veel? Of hoe zie jij dat? Nou ja, voor mij niet. Maar ja, ik doe het op mijn manier, of wij doen het op onze manier. We hebben een bepaalde visie, een bepaald beeld. Ik denk, daar zijn wij mee bezig. En ik denk als wij het op die manier gaan doen, wat wij voor ogen hebben, dat is anders. Want hoe onderscheid jij je vooral van al die andere horecagelegenheden? Het is niet echt onderscheiden, wij gaan terug naar de basis. Wij gaan terug naar vroeger. Wij gaan de jas weer aannemen, we gaan mensen welkom heten, de stoel aanschuiven aan tafel. De oude etiketten, dames weer eerst. Wij willen uit eten weer uit eten maken en niet buiten de deur eten. Nou, dat klinkt wel heel bijzonder. In oktober is dus jouw openingsmaand, dat is nu. Heb je nog een speciale actie voor de mensen die bij jou binnenkomen deze maand? Ja, daar had ik eigenlijk niet over nagedacht. Dan kreeg ik vlak voor de uitzending die vraag. En we hadden van allerlei acties gepland. En ook weer, omdat we heel lang met ons aanloop na de opening bezig zijn geweest. We hadden zoveel ideeën en we hebben best wel wat weg moeten strepen. Maar nu hebben we gezegd van de hele openingsmaand dat wij open gaan, krijgen ze het gebak bij de koffie gratis. Nou, ik denk dat het heel erg druk gaat worden. Ja. Wanneer open jij je derde zaak? Weet ik niet. Ik denk dat ik tot 2016 wacht. Nou, heel veel succes in ieder geval met deze tweede zaak. Dankjewel, Pascal. Carola van Bentum Venray is de eerste franchise modezaak van deze bekende Boxmeerse modeontwerpster. En de winkel wordt gerund door Sheila de Bruin en Anja Kouwenberg. Welkom, dames. Ja. Wie is Carola van Bentum? Carola van Bentum is een Nederlandse ontwerpster, woonachtig in Boxmeer, met daar al 15 jaar een winkel. Dit jaar is haar jubileumjaar. Ze is begonnen met in opdracht kleding te ontwerpen, alleen in 2000 heeft ze haar eerste winkel geopend. En zij onderscheidt... In Boxmeer neem ik aan. In Boxmeer, ja. En inmiddels zijn er in Nederland 3 shops en een 20-tal verkooppunten. Alleen... Nu zijn wij de eerste franchise in Venray. Ja, en wat maakt haar en haar kleding nou zo bijzonder? Het is eigentijds, vrouwelijk, eigenzinnig ook. Ze ontwerpt de hele collectie, dus het is toch apart, uniek eigenlijk ook voor deze regio. Want het is toch hier in de regio nog nergens te krijgen. Het is met alles combineerbaar met elkaar. Alle items kun je eigenlijk met elkaar combineren. Dat lijkt me ideaal voor vrouwen. Ja, dat is ook. Ja. Hey, en dat is Carola van Bentum, maar wie zijn jullie? Nou, ik kom uit het bedrijfsleven. Ik ben al vanaf mijn 18e ondernemer altijd in het bedrijfsleven gegaan. Maar sinds een aantal jaren ben ik eruit gestapt en gedacht van, goh, wat moet ik nou toch weer eens gaan doen? En toen kwam dit op het pad. Ik denk, ja, why not? Het ondernemersbloed kruipt toch waar het niet kan... En jullie kenden elkaar of zijn jullie elkaar toen tegengekomen? Hoe zat dat? Nee, we kenden elkaar al. Ja. En ik heb toch wel al meer dan 15 jaar ervaring in de mode. Ja. Werkzaam ook in de mode en kleding. En dat was eigenlijk de goede klik om elkaar aan te vullen en zoiets te starten. Ja. En nu is het dan gewoon echt zover, hè? Want wanneer is de zaak open gegaan? De 4 september, vrijdag 4 september was de openingsdag. En hoe was die openingsdag? Ga nog even terug in de tijd, hoe was dat? Hectisch. Lekker druk. Lekker druk. Gezellig druk. Gezellig druk, ja. Heel veel positieve reacties ook. Ja. En aanwinst van Venray. En waar is de winkel te vinden voor de mensen die het nog niet weten? Op de Bleek 39 is eigenlijk voormalig pand van familie Martens. Ja. Naast Van Essen Optiek. Ideaal gelegen aan een klein pleintje in de buurt van de enigste 2 schoenenwinkels, zeg maar. Voor de moderne vrouw in Venray.
Dus jullie hebben heel bewust die locatie Ja, gekozen? We hebben heel bewust... Vanwege die 2 schoenwinkels? Nou ook, maar ook om een plein met zelfstandige ondernemers vinden wij ook belangrijk. En het was gewoon het ideale pand qua oppervlakte. Er moest wel heel veel aan gebeuren, maar dat hebben we voor elkaar gekregen. En ik denk dat het gewoon een mooie locatie is, een mooie uitstraling heeft. En wat doet het met jullie? Want het lijkt me best spannend om in deze tijd een eigen winkel te beginnen. Dat is het ook, maar ja, in Venray, ja, je ziet er gaan zoveel winkels dicht. En ik denk dat er toch wel potentie is. Ik vind het zo jammer van Venray. Gewoon, het is eigenlijk zo'n mooi centrum is het. En, dat is het zeker. Ja, dus vandaar dat wij zoiets hadden van, ja, in Venray moet het gewoon gaan gebeuren. We hadden nog andere opties, maar we hadden echt zo Venray. En als we die locatie kunnen krijgen, dan is het voor ons het ideale plaatje. Want hoe weten jullie zeker dat deze winkel gewoon gaat slagen? Nou, ik denk dat sowieso de collectie heel sterk is van Carola. Die bestaat al 15 jaar en het gaat supergoed. Dus het is onderscheidend van alle andere aanbiedingen in Venray, alle kledingwinkels. Want ja, je hebt toch een hele andere collectie. Ik denk dat Venray dat ook wel daar aan toe was om iets nieuws Ja, is Venray daar aan toe? Want wat is jullie doelgroep? Die is jong-oud. Jong-oud, hippe 70er, maar ook van chic, casual tot draagbaar, tot sportief. Het is allemaal te combineren op een manier zoals je het zelf wenst te dragen. Met andere woorden, alle vrouwen zijn welkom. Ja, alle vrouwen zijn welkom en alle vrouwen kunnen we aankleden. Ja. En behalve dat het allemaal te combineren is, wat maakt de collectie nog meer onderscheidend? Een personal touch van Carola zelf. Ze schildert ook heel verdienstig, zeg maar. En ze probeert ook wel eens bepaald iets van haar schilderijen terug te laten komen in de stoffen die ze laat bedrukken. Ja. Dus dat hebben we van de zomer hebben we bijvoorbeeld 2 designs die terug te vinden zijn in haar schilderijen waarmee ze exposeert. Kijk, en ze is woonachtig in Boxmeer. Is ze ook regelmatig bij jullie in de winkel te vinden dan? Ja, nou, het openingsweekend was ze er het hele weekend. Natuurlijk, het is voor haar ook spannend. Het is haar eerste franchisezaak. En ze komt geregeld wel langs. Ze is er nu ook. Ja. Dus om toch te kijken hoe het gebeurt. Ja, want ze zit hier gewoon in het publiek. Even zoeken. Kijk, daar zit ze. Dag Carola. Ja. En wat gaan jullie nog meer doen, behalve het verkopen van de kleding? Gaan jullie nog meer doen om het merk Carola van Bentham op de kaart te zetten? Ja, Carola is gewend om modeshows te geven, zeg maar, als er een nieuwe collectie binnenkomt. Dus ja, de opening van een nieuw seizoen. Wij zijn ook voornemens om dat dadelijk ook te gaan doen. En wellicht dat dadelijk als die nieuwe kleine zaal van de Schouwburg kijk aan. klaar is, dat we met andere ondernemers iets leuks neer kunnen zetten. Ja, dat is toch aan de achterkant van het plein. Ja, daarom, wij hoeven maar achter die deur door en we zijn er. Nou, kijk eens aan. Plannen genoeg in ieder geval. Ja. Waar staat Carola van Bentham over 1 jaar? Laatste vraag. Carola van Bentham. Ik denk dat het Venrayse publiek Carola van Bentham heeft gevonden als aanvulling op het bestaande segment, zeg maar, wat er is, het aanbod wat er is. En ze zien gewoon dat het toch weer net iets anders is als wat er al te krijgen is. Dus een aanvulling op de garderobe. Geheel, ja. Hartstikke mooi. Ik wens jullie erbij heel erg veel succes. Dank jullie wel. Dank je wel. Het nieuwsblad Peel & Maas bestaat dit jaar maar liefst 135 jaar en ondergaat in november een heuse metamorfose. Het vertrouwde grote formaat wordt aangepast en ook de vormgeving wordt veranderd. Wat blijft is dat Peel & Maas het nieuwsblad voor Venray blijft. Althans, dat zegt Chris van der Munnikhof. Toch wel heel bijzonder dat ik jou hier aan tafel heb. Welkom Chris. Ja, dank je Rob. Ja, het vertrouwde grote formaat wordt aangepast. Leg uit, wat gaat er veranderen, Chris? Kijk, Peel & Maas is 135 jaar oud. De laatste 50 jaar is het gedrukt op een formaat wat in de vaktermen broadsheet heette. In de volksmond meer dagbladformaat. Maar alle dagbladen zijn inmiddels naar het kleinere tabloid gegaan. En wij zijn een van de laatste 5 kranten in Nederland die nog op dit formaat gedrukt worden. Als je onze lezers vraagt in onderzoeken, dan krijg je iedere keer het antwoord van 1/3 zegt ja, hou maar het grote, 1/3 zegt doe maar kleiner en 1/3 weet het niet. Het laatste jaar hebben we echt meer signalen gekregen. Kijk, luister, je moet hem toch iets handzamer maken, iets kleiner, de keukentafels worden schijnbaar kleiner. Daar zijn we naar gaan kijken, zijn we gaan onderzoeken en we zijn op een nieuw formaat uitgekomen wat niet het vertrouwde tabloid formaat is. Ja, tabloid dat is het meest gangbare formaat. Heel veel kranten hanteren dat formaat. Tabloid is zeg maar de helft van wat jullie oude krant was, zeg maar.
Wat hebben jullie dan wel voor formaat? Dat heet het Berliner formaat. Dat heeft te maken met ooit een pers die in Berlijn gebouwd is op dat formaat. Ja. Dat is de oorsprong daarvan. En het Berliner formaat is weer net iets groter als het tabloid. Het is wat hoger, het is wat breder, waardoor je toch je eigen weer onderscheidt ten opzichte van andere kranten. Maar wel aanzienlijk kleiner dan het dagbladformaat. Wel aanzienlijk kleiner, aanzienlijk handzamer, dat klopt. Ja, en wat betekent die verandering nou dan? Nou, die verandering betekent dat je richting je lezers toch gaat voldoen aan de wens, maar ook richting adverteerders. Want adverteerders vallen, als zij op een advertentiepagina staan, natuurlijk iets beter op een kleinere pagina als dat ze op een hele grote pagina staan. Dus is dat zo? Ja, ik heb daar geen verstand van. Wat maakt het dan dat dat fijner of beter is voor zo'n adverteerder? Nou, als je een groot blad hebt en je gaat een advertentie zoeken, moet je langer zoeken. Als je een kleinere pagina hebt, dan is het makkelijker zoeken, dus jouw advertentie valt ook eerder op. Dus het heeft voor de adverteerder in ieder geval een groot voordeel? Het heeft voor de adverteerder een groot voordeel. Een ander voordeel voor de adverteerder is dat we eigenlijk alle advertenties standaard in kleur gaan doen. Wij zijn met kleur gegroeid vanuit een zwart-wit situatie en op dit moment is kleur technisch nul probleem. Dus mensen krijgen dadelijk allemaal kleur in de advertentie, hoeven er ook niet extra voor te betalen zoals nu het geval is. Dus ook daar heeft de adverteerder weer een voordeel. Dus de krant krijgt veel meer kleur? De krant krijgt nog meer kleur en de kleuren worden ook weer iets frisser als dat ze nu zijn. Dus ja, het wordt allemaal aantrekkelijker voor de lezer en de adverteerder. En wat betekent het voor jullie als bedrijf? Heb je nieuwe persen nodig om de krant te drukken? Of hoe moet ik me dat voorstellen? Een nieuwe pers hebben wij niet nodig. Die staat gelukkig in Gennep bij Jans Pers. Ja. Die drukken al 15 jaar PLMA's. Zij hebben daar de capaciteit voor enzovoort. Wij hoeven die investering in die pers niet te doen, maar wij investeren wel aan de voorkant, in de vormgeving, in de productie van de krant. We hebben de bezorging compleet in eigen beheer, alleen het drukken doen we niet zelf. Maar ook aan de voorkant bij vormgeving krijg je een stukje automatisering in de workflow. Nu zit een journalist te werken in Word en maakt een artikeltje. Straks zit hij meteen op de pagina te werken, kan meteen zien hoe het eruit ziet. Ja, allemaal een stukje. Ja. Dus dat wordt een stuk efficiënter, een stuk sneller. Een stuk efficiënter, een stuk sneller. Waarbij ook automatisch een koppeling gemaakt gaat worden naar televisie, naar de website, naar Facebook. Dus want nog niet zo heel lang geleden hebben jullie de hele krant een nieuwe layout gegeven. En dat gebeurt dus nu eigenlijk min of meer opnieuw. Dat gebeurt nu opnieuw, waarbij we de kleurstelling wel in grote lijnen hanteren. Maar we gaan hem toch nog iets frisser maken. Maar we passen het aan in het formaat en we gaan ook voor de journalisten, die krijgen wat meer beperkingen in. Want nou luister, je mag nou niet meer een verhaal maken van 900.000 woorden of net zoveel als je wilt. Nee, dat is het ruimte, dat is het verhaal. En daar moet je heel efficiënt in schrijven waar het over gaat. En voor jullie abonnees gaat er ook nog iets veranderen? Want ik heb begrepen dat er rondom de website dan wel het een en ander loos is, zullen we zeggen. Nou, loos niet. Kijk, ons nieuws, veel van ons nieuws publiceren we op dit moment ook op onze website. Ja. Publiceren we ook op Facebook, gaat via Twitter de wereld in, gaat op televisie de wereld in. Alleen, we brengen niet alles, maar we willen eigenlijk wel alles ook op internet gaan zetten. Maar dat betekent dat je abonnees dat moeten kunnen zien. Maar de mensen die geen abonnee zijn, toch een beperking krijgen. Dus de website gaat, zoals je dat kunt zeggen, eigenlijk op slot. Oké, dus een reden te meer om abonnee te worden. Ja, om abonnee te worden. Hoeveel abonnees heeft PLMA's? Wij hebben op dit moment, er worden 12.000 PLMA's iedere week gedrukt. Daar gaan er een aantal van in losse verkoop. Er zit een aantal van die naar adverteerders gaat en ongeveer 11.000 mensen in Venray hebben een abonnement. En als je dat omrekent en de onderzoeken ook bekijkt, dan leest 83% van Venray leest iedere week die krant. En wordt het abonnement dan ook duurder? Het abonnement wordt iets duurder, maar dat is een normale indexering die we ieder jaar eigenlijk toepassen. Dus eigenlijk niet zo bijzonder. Oké. Een aantal jaar geleden hebben jullie als bedrijf ook fors ingezet op het maken van tv. Heeft het gebracht tot nu toe wat je gehoopt had? Een aantal jaren geleden zijn we inderdaad gestart met televisie. Daarvoor hadden wij al bijna 20 jaar kabelkrant Venray, dat ook best wel een begrip is geworden in Venray. We hebben dat omgedoopt naar PLMA's TV, omdat we ook steeds meer televisieuitzendingen gaan maken. Venray in bedrijf is daar een heel goed voorbeeld van. En heeft dat gebracht wat we ervan gedacht hebben? Ja en nee. Televisie is een heel arbeidsintensief proces. De stok hebben we in het begin heel hoog gelegd, alleen hebben we ons gerealiseerd van je kunt niet alles en je kunt uiteindelijk ook niet iedere dag iets unieks brengen. We proberen het wel zoveel mogelijk. We hebben bijna iedere dag toch wel een tv-uitzending, maar bijvoorbeeld 5 keer een journaal in de week, dat is praktisch gewoon niet haalbaar. Dus daar hebben we onze doelstelling in bijgesteld.
Maar als je dan toch kijkt dat 20% van Venray iedere dag naar die televisiezender kijkt, dan denk ik dat je het toch niet slecht doet. Gaat er in de programmering nog iets veranderen? Wil je daar iets over kwijt? Er gaan wel wat dingen veranderen. Daar kan ik op dit moment nog niet veel over kwijt. Maar dat komt binnenkort ongetwijfeld wel in een van onze media weer naar buiten toe. Maar daar gaan wel wat dingen veranderen. Ja. Wat in ieder geval volgens mij een feit is dat Pelemaas volop in beweging is. Dat net als dit programma. Want dat blijft hopelijk wel gewoon bestaan. Nou, we hebben uitzending 26, over een maand dan hebben we uitzending 27. Nou, dat en lijkt me hartstikke zolang er ondernemers interesse in hebben, ondernemers behoefte in hebben en mensen ook kijken, ja, waarom niet? Goed zo. Chris, mag ik jou heel hartelijk bedanken. Graag gedaan. Ja, en zoals je weet sluiten wij iedere aflevering af door eventjes over te schakelen naar de keuken. En dat gaan we nu ook weer doen, want ik ben net als iedere maand weer ontzettend benieuwd wat onze chefkok Hans dit keer bereid heeft. Hans, vertel. Nou Rob, vandaag maak ik voor jullie een vegetarisch gerechtje van zacht gegaarde witlof met echte boter, witte wijn en peper en zout. En we gratineren hem met een beetje geitenkaas met walnoten. Ik heb hem afgemaakt met een beetje appel, walnootjes en dan doe ik er een beetje honing overheen. Ik wens jullie een smakelijk eten. Dames en heren, heel hartelijk bedankt voor het kijken naar Venray in Bedrijf aan tafel. En wilt u zelf nou ook een keer aanschuiven hier aan deze tafel? Neem dan contact op met de redactie van Pelemaas TV of met deze meneer zelf. En dan heten we u ooit wellicht van harte welkom. Dames en heren, dank voor het kijken en tot een volgende keer. Tot ziens. Nou, voor jullie smakelijk eten.